Jan Keizer vandaag in Volendam. Nou, appeltje eitje of niet? Dat lijkt me wel, ja. Het is een thuiswedstrijd natuurlijk, hè. En, maar ja, die zijn ook kritisch, hè, die Volendammers. Dus je moet wel je best doen, hoor. Wat zeggen, doe je dan extra je best? Nee, ik doe altijd mijn best. Het moet gewoon te gek worden. En ze zijn enthousiast als ik de beelden zo bekijk. Heb je wel eens heimwee naar de tijd van BZN? Daar heb ik geen heimwee naar. Hoewel ik daar een prachtige tijd mee gehad heb natuurlijk. En enorme successen, wat ik net zei. Maar het is nu tijd voor mijzelf. En iedereen kan voor zich nu leuke dingen doen. Aanstaande 4 juli komt er een soap voor mij op Tros TV. Op vrijdag 9:30. En daar kan iedereen naar kijken. Gaan we nog spectaculaire dingen zien? Nou, ik vind het altijd moeilijk om van jezelf te zeggen dat je spectaculaire dingen gaat zien. Maar wij als bekende Nederlanders komen we vaak in een situatie die wat afwijkt van de gebruikelijke. En wellicht is dat leuk om te zien. Maar je weet het maar nooit. Toen Frans Bauer de saté vergat, is dat een van de hoogtepunten geweest van zijn soap. Dus wie zegt wat leuk is? Nou, het is vrijdag op Nederland 1 om 9:30. En ja, de chips voor de tafel, biertje klaar, been op tafel en gewoon lekker kijken.